Nightcare, de centrale huisartsenpost Oostelijk Zuid-Limburg. Het is avond, nacht of weekend. U heeft een medische klacht en dringend behoefte aan een huisarts. Nightcare is de spoedeisende huisartsenzorg voor mensen in Oostelijk Zuid-Limburg en het Heuvelland. Op die momenten belt u met de Nightcare 045 577 8844. U bespreekt direct uw klacht met een speciaal opgeleide triagiste. Ze doet dit volgens de landelijke richtlijnen om uw medisch probleem snel helder te krijgen. De triagiste kan 4 dingen adviseren. U krijgt telefonisch advies. U bezoekt de huisartsenpost. Een huisarts bezoekt u thuis. U moet direct naar de spoedeisende hulp van het ziekenhuis. De centrale huisartsenpost Nightcare is vanaf nu gevestigd aan de Henry Dunantstraat 3 in Heerlen. U bereikt de centrale huisartsenpost Nightcare op 045 577 8844. Is het dich erum so lang still? En de Stunde die Grufe vorbei. Alle Tag duret dich ewig lang. Ohne Klür en ohne Klang. Hast de lang ding Stimm nicht gehört, liegt de Leben dich so schwor wie Lot. Hat je Mensch dich noch ens gebellt? Denkst du würd's allein ob de Welt? Denk an den Kinderjahre, denk an uns zurück, an die Tag von Jungkjellö, dat je will je nooit verloren, werd herboren, jaar na jaar. Uit de jaren sterwing in de rug, onderwegs nog die deel van die geluk. Loop niet langer zichzelf hingen nog. Kijk omhoog, want er steht door. Droom hoog, zing en freudig, wie een king. Kijk omhoog en geluk die er steht. En je geluk werd op dich neer. Droom
Dag beste kijkers, fijn dat u weer afgestemd heeft op Omroep Krijtland. En dit keer hebben we de volgende programma's voor u. Vaalser Museum, Flashmob, Los en de Wilhelminatoren. In het Vaalser Museum is aan de vaste tentoonstelling het werk van kunstenaar Rob Scholten toegevoegd. De tentoonstelling werd geopend door Henk Schiefmacher en bijgewoond door Monseigneur de Jong. Omroep Krijtland maakte voor u de volgende reportage. En de introductie in het mysterie van de heer Scholten als kunstenaar, waardoor we een geweldig begrip hebben gekregen over de diepere lagen van jouw bewustzijn, kan ik alleen maar zeggen dat ik ontzettend dankbaar ben dat jullie er allemaal weer zijn. En dat met name de directeur van dit museum zijn uiterste best gedaan heeft om weer een hele actuele tentoonstelling bij elkaar te verzamelen. En die mijn hart enerzijds, sommigen misschien toch eens een beetje zeggen, pijn doet. Omdat die dingen niet thuis staan bij mensen of in de kerk. Die langzaam afgewogen worden. Maar anderzijds ontzettend met vreugde vervuld. Dat ze niet ergens in een afvalbak of in een container worden gedumpt. Waardoor ze voor eeuwig verloren gaan. Het is een enorm cultuurbezit wat in de loop van de afgelopen eeuw is opgebouwd. Aan geloofsbeleving. En dat wordt hier op een hele respectvolle en hele transparante wijze tentoongesteld. Zelfs zodanig dat hier honderden bussen per jaar komen om dat nog eens te bekijken en ook om zich daardoor te laten inspireren. Want elke persoon die hier komt krijgt een blaadje, heb ik gehoord, met een heilige bij. Ja, dus dat is ook nog inspirerend ook. Dus dank allereerst aan de directeur van deze geweldige museumlocatie. Ja. En dan dank in dit geval natuurlijk heel aan de heer Scholten, die, ik heb het net mogen even bekijken, op een hele eigentijdse wijze iets heel moois gedaan heeft. Enerzijds een klassiek thema op een hele moderne wijze uitgewerkt, anderzijds ook een aantal spreuken, zowel van protestants-christelijke als katholieke achtergrond, op een hele, ik vind een beetje mystieke wijze. En dat werk voor jou, dat past precies hier bij deze geweldige museumverzameling van beelden en zo. Dus ze hangen erboven, niet voor niks heet het dan ook de zevende hemel. Als je daar omhoog kijkt, waan je ook een beetje de zevende hemel. De hemel moet er zo'n beetje uitzien, denk ik, op die manier. Dat je voelt dat je opgetild wordt boven het alledaagse niveau. Dat doe je sowieso al als je tussen die heiligen staat. Dan voel je je eigenlijk al in de hemel, dat is de eerste hemel dan. Maar als je dan omhoog kijkt, en hoe dichter bij ons lieve Heer komt, hoe hoger de hemel is, dan zie je dus de intellectuele
achtergronden daarvan. Met prachtige spreuken als de Heer is mijn herder en dat soort dingen. Dus die niet alleen maar het beeld geven, maar ook de tekst erbij als het ware. En zoals je bij de tv meestal ondertiteling hebt, zo heb je hier een boventiteling. Die een beetje de tekst aangeeft van waar het eigenlijk om gaat. Want die heiligen zijn natuurlijk ook niet voor niks. Het zijn niet alleen maar zoete, lieve mannetjes en vrouwtjes geweest. Maar die hebben ergens voor gestaan met een eigen ideaal. En die idealen worden als het ware daarboven afgebeeld. Een beetje de Platoonse ideeënwereld zou je kunnen zeggen. Die boven deze wereld zweeft. En die mensen op doet stijgen boven het alledaagse. Dus ik vind de combinatie van de beelden en van deze teksten, en alsof het zo moet zijn, en ik hoop eigenlijk dat ze blijven hangen. Naar aanleiding van de transplantatie van donorlongen van de 15-jarige Chiara Slenter uit Rijmerstok besloten leerlingen van het Sofianum in Gulpen een ludieke wervingsactie voor donoren te organiseren. Zij deden dit in de vorm van een flashmob tijdens de weekmarkt in Gulpen. Ze dansten en deelden folders uit om iedereen duidelijk te maken hoe belangrijk donoren zijn. I should die before I wake. It's 'cause you took my breath away. Losing you was like living in a world with no end. I'm here alone, don't wanna leave. My heart won't move, it's incomplete. Wish there was a way that I can make you understand. Ik hoop nu dat ik lichamelijk mee kan doen met mijn leeftijdsgenoten. Dat ik weer kan nadenken over de toekomst. Dit heb ik nooit gedurfd. To live alone with just me, 'cause my world revolves around you. It's so hard for me to breathe. I just can't breathe. It's no air, no air. In ons jongerenprogramma Los is men benieuwd welke muziek de jeugd op hun iPod heeft staan. Ook komt Heuveland in beweging terug en krijgt Benidorm Bastards een Limburgse variant. Kijkt u naar Los. Welkom bij Los. Dit is de voorlaatste aflevering van het seizoen. We zijn voor het pad gegaan over de vetste items. Veel kijkplezier. Het nieuwe seizoen van OO Gessel komt er weer aan. RTL 5 is al bezig met een gloednieuwe zoektocht naar nieuwe leden. Wij van Los vonden dat hier ook wel eens uit Limburg wat mensen mogen meedoen. Dus wij gingen kijken op het Sofianum College in Gulpen en in Nieswielen of daar de juiste kandidaat erbij zit. Zou jij je opgeven voor OO Gessel? Ja, waarom niet? Ja, dat vind ik wel leuk. Nee, Waarom niet? omdat het schamend is. Alles wordt op tv uitgezonden. Dat zou ik niet doen. Nee, ik zou niet meedoen. En waarom niet? Ja, ik kan me er zelf niet belachelijk maken. Nee, echt niet. Geen idee, misschien. Ja, Het is funny. Ja, het is wel grappig. En waarom? Ja, gewoon.
Alleen maar daarom, gewoon omdat het kan. Ja, en lekker rijk worden. Of ja, gewoon rijk behandeld worden. Ja. En waarom? Vind ik leuk. Ik word de nieuwe Barbie. Word jij de nieuwe Barbie, dus jij gaat Barbie eruit knikkeren en jij gaat er een hele rol. Ik word de nieuwe Barbie. En waarom? Omdat ik dat leuk vind. En dat wordt Kaan. Kom eens. Kom eens, Kaan. Kijk, dat wordt Kaan. Stel je zou meedoen aan het programma, zou jij dan een leuke bijnaam hebben voor in het programma? Ja, maar ik weet niet welk. Mark de Boer. Geen idee. Michalke. Ik denk niet dat je daar zelf veel bijna mag verzinnen. Want toen de producers of zo, denk ik waarschijnlijk. Christy, denk ik. Of zoiets. Christy. Nou, we hebben jullie gevraagd. Er zijn weinig kandidaten te vinden die echt willen meedoen aan een nieuw seizoen van OO Gerso. Vele nee's en er zijn ook een paar leuke bijnamen bij. Maar ja, blijkbaar moeten we toch naar Den Haag toe voor de originele, echte OO Gerso's. Nee, dat moet ik zeggen, daar kent ik het van. Tju. Nee. Wat een geluk dat ik nog een condoom bij me gauw was. Nee, dat noemen we moeten we nog eens over maken, dat wordt echt een meute weer. Hey, ik pak nog de volgende beurt op HEMA. Wat? Allee, is strak bij mij. Ja, die. Ken je dat? Zit je in de bus, zit je naast iemand met oordopjes in en jij vraagt nou even af wat hij is aan het luisteren. Wij van ons vroegen dat ook eens af en wij gingen op straat in Maastricht kijken wat mensen nou luisteren op straat of in de bus of op het station. Welke muziek luister je? Nu, naar de Foo Fighters, nieuwste cd. En welk nummer? Dat is een goede vraag. Moet ik even luisteren. Het is in ieder geval de cd is Wasting Light. En ik ga het even bekijken. Arlandria. Welke muziek luister je op dit moment? Op dit moment gewoon top 40. De Offspring. Op dit moment Wolfmother. Even kijken. The Unicorn van Stimming. Van Coldplay. Welk liedje? In My Place. Als ik op dit moment luister, Ferry Corsten. Van? Welk nummer? Ja, goede vraag, weet ik niet. Dat is wel een leuk nummer in elk geval. Even kijken. Buena Vista Los Herreros. Oké, dankjewel. Jo. Mag ik wat vragen? Ja. Welk liedje luister je op dit moment? Just Can't Get Enough from Black Eyed Peas. AC/DC. Welke muziek luister je op dit moment? Milo. Even denken welk het nummer. Even kijken. Stephanie van Milo. Oké, dankjewel. Reggaeton. Met welk nummer? Heet Charlie Pique of zoiets, Spaans. Klassiek. Welke? Beethoven. Symfonie 5. Het ging er van nog een wiet sigaret of zo gaat bezig. Ja, maar dat mocht ze niet hebben hier. Maar nee, ik ga hier een wietje. Wietje? Dat mag dan even. Ja, ik... Ah, weet. Daar is een sigaret en... Een sigaret? Nee, sorry. Met, maar dat vind ik een andere vraag. Ik denk je het altijd erbij. Nee. Dat wil er net erbij. Dat wil er net erbij. Wil er een joint dan? Ja. Nee, die hoef ik niet. Wat wil er die dan hebben? Ja, voor te roken natuurlijk. Ja. Hast ze dat niet? Nee, hou die dan op. Robert, kom eens tegen, we hebben even nodig. Hey, als ze een joint bieden. De man wil een joint. Oh.
studenten zitten natuurlijk liever in Maastricht of in Utrecht op kamers. Wij hebben iemand gevonden die doet dat liever niet. Die zit liever op de camping in Wieler. En dat is Bart. Waarom op een camping? Omdat een camping je vrijheid biedt. Omdat je niet gebonden bent aan een plaats. Zoals je wel bent bij het huren van een kamer. Ja. Als je nou hier zou weggaan, zou je dat dan missen? Ja, ik denk het wel. Sommige dingen natuurlijk niet. Het is wel fijn om dicht bij een stad te zitten, dicht bij andere mensen. Maar inderdaad de rust en ook het niet afgeleid te worden door de drukte. Okay. Heb je wel nog een sociaal leven of zit dat hier op de camping? Heb je bijvoorbeeld mensen die je nog kent van dat die ieder jaar terugkomen? Op de camping valt het wel tegen. Maar buiten de camping heb ik gewoon mijn leven, dat loopt gewoon door. Ik ben hier alleen 's nachts. En vooral in de stad waar ik in Utrecht waar ik gestudeerd heb, daar kom ik nog regelmatig. En dus wees maar niet bang. Breng je ook wel eens vrienden mee naar hier? Of heb je zoiets van, ik heb liever niet dat zij weten dat ik hier op de camping zit of zo? Nou, ik schaam me er niet voor. Ik heb niet vaak mensen uitgenodigd, maar als mensen zeggen van goh, willen eens zien, dan komen ze gewoon langs. En dan. Maar ik vind het wel prettig om dat gewoon gescheiden te houden. Okay. Dus. Breng je ook wel eens meisjes mee hierin? Ja, heb ik wel eens gedaan. Maar... Ja? Ja, waarom niet? Ja. Het is wel altijd een leuk verhaal. En wat zeiden zij dan van dat je hier woont? Ja, meeste mensen vinden het wel interessant. Ze kunnen zich niet voorstellen dat ze het zelf zouden doen, maar dan kom je ook pas achter als je het doet. Dus ja. Dat zeg ik dan ook. Waarom deze camping? Ten eerste, hij was wel goedkoop. Moet ik wel toegeven. Ten tweede, het is al een bepaald... Dit is een Nivon camping. Dus het is een bepaald idee voor mensen die echt komen voor de natuur en voor de rust. Er is geen zwembad, er is geen tv of wat dan ook. Dus het is wel een bepaald soort mensen wat hier komt waar je ook gewoon fijn mee kan praten. Rustige mensen. Ja, je zit hier echt midden in de natuur, hè? Ja. Kijk maar om je heen. Fijn. Kook je ook zelf? Ja, mijn gaspitje. En wel heel eenvoudig. Beetje rijst, macaroni. Dus het is dan altijd wel weer een luxe om bij je ouders te zijn of bij vrienden en dan echt een goede maaltijd te eten. Ja. Dat leer je dan wel waarderen, als je het een tijdje niet hebt. Ja. Mis je een normale douche? Nee, er is hier best wel een aardige douche op de camping. Dus, en die hoef ik zelf niet schoon te maken, dus dat scheelt wel. En een normaal toilet, dat heb je hier volgens mij ook wel, hè? Ja. Ik denk dat het eigenlijk wel luxer is dan een studentenkamer hier. Okay. Is het nou niet vervelend dat je echt zo de hele tijd naar dit gebouw moet lopen om naar het toilet te kunnen? Nee, je komt ook steeds buiten. Dus als het regent is het wat minder. Of je wordt 's nachts wakker of je komt terug van de douche en je wordt helemaal nat geregend. Maar het zijn wel dingen die je onthoudt. Ja. En hoe is het slapen hier? Is dat denk je beter dan op zo'n hoe heet dat? Zo'n studentenkamer? Het bed is wat kleiner. Je hebt gezien, de cabin is ook wat kleiner. Ja. Maar het is goed genoeg voor mij. Dus. Maar je slaapt wel gewoon iedere nacht hier. Het is nu dat je thuis gaat slapen. Dus. Ja, ik heb wel eens thuis geslapen, maar eigenlijk vind ik het wel fijn om gewoon mijn eigen plekje te hebben. En zeker sinds ik wel kamers heb gewoon in de stad, is het wel fijn om die onafhankelijkheid gewoon te houden. Daarom ben ik ook hier naartoe gegaan en niet terug naar mijn ouders. Maar je zou ook niet meer terug willen naar huis? Daar echt gaan wonen? Nee, niet definitief. Nee, ik kom er wel gewoon graag. Maar nee, ik vind het wel fijn zo. Vrijheid. Dit was de voorlaatste aflevering van Los. Ik hoop dat jullie genoten hebben van deze uitzending. En kijk volgende maand weer, want dan zijn we dan natuurlijk weer. Ga ook even naar losonline.huis.nl en daar vind je ook de laatste aflevering van ons, de gala-uitzending. Dus kijk die ook eens even terug. En tot volgende maand. U kunt nu kijken naar een herhaling van het eerste deel van een tweeluik over de Wilhelminatoren. In deel 2, die u volgende week kunt zien, stellen we u de nieuwe toren voor. Nu dan nog even een ode aan de oude toren, die met zijn beeldbepalende houten constructie bijna 105 jaar als baken en toeristisch trekpleister op het Drielandenpunt heeft gestaan.
is niet meer, de oude Wilhelminatoren. 12 januari van dit jaar is het laatste stuk omgegaan. En daarmee is een tijdperk ten einde. Wie uit onze streek heeft deze toren niet beklommen? En voor velen, ook voor menig toerist, betekent deze klim met vervolgens het prachtige uitzicht een warm gekoesterde herinnering. Voor allen die bij het horen van het nieuws van het verdwijnen van de oude toren ook een kleine steek in het hart voelden, wil ik de Wilhelminatoren nog 1 keer laten herreizen. En haal ik herinneringen op met een van degenen die de toren van het meest dichtbij hebben meegemaakt. Eigenaar Adriaan Bos. Is dit al de laatste keer of ongeveer de laatste keer dat je op je toren gaat? Ik denk het wel, want aanstaande maandag gaan we hem slopen en dan kan je er niet meer op. En hoe is dat dan? Nou, gemengde gevoelens. Een tijdperk afsluiten en een nieuw tijdperk toren beginnen. Ja, want er komt een nieuwe toren. Daar komt een hele mooie nieuwe toren. Een prachtige nieuwe toren. Ja, die wordt echt geweldig. Ik heb begrepen dat de toren al ruim 50 jaar in het bezit van jullie familie is. Dat klopt. Geschat jouw leeftijd, heb jij dus je hele leven de toren in je bestaan gehad? Dat klopt ook. Ik ben hier mee opgegroeid. En ja, dat is echt een element uit mijn jeugd. Ja, de toren is voor ons een een stukje herinnering natuurlijk. Ja. En dit tijdperk van deze toren gaan we nu afsluiten. En wij hebben daar een nieuwe toren in het verschiet. Dus ja, wij staan echt te popelen om die te gaan maken. Ja. En dit afsluiten doet dan ook niet zozeer. Ja, dat vind ik toch bijzonder om te horen. Ik had echt verwacht dat het veel hartenzeer zou oproepen. Maar... Als die nou gesloopt werd, kwam er geen voet terug, dan weet ik zeer zeker dat dat het geval zou zijn. Ja, want dat zou ook anders zijn. Dan zou Dan er is dat echt iets heel verdwijnen. Hè? Ja. Dan, ook over je vader. Hè? Want het vroeg het me af hoe hij dat vond. Dit is eigenlijk zijn toren. Hij heeft hem altijd geëxploiteerd, is hier ook begonnen. En vindt ook dat deze toren niet meer te herstellen is. Dat is eigenlijk geen optie. En verheugt zich ook op de nieuwe toren. Hij staat echt de poop van jongens, wat leuk om dat nog te gaan doen. En dus wat betekent de sloop? Alleen maar jippie of... Ja, leuk, spannend. Ja. Ja, wij deden natuurlijk hier vroeger veel spelen. Hè. Ook vriendjes. Mijn collega van een stukje verderop van de Boudewijntoren, daar deden ik vaak mee optrekken. Heb je ook een favoriete plekje op de toren? Ja, die heb ik. Daar kunnen we nu niet in, want hier is een luik. En daar is een ruimte waar het dak open kan. En dat is gemaakt voor verkenning van vliegtuigen. Daar hingen ook echt oude foto's van vliegtuigen in. En ja, daar kon je natuurlijk fantastisch spelen, want dat was heel spannend. Je maakte een luik open en dan kon je ook nog op het dak. Dat was natuurlijk een geheime plek. Ja. Ik ben vrij vroeg begonnen met meewerken. Ook in de kassa van de toren heb ik ook gedaan. Kaartjes verkopen, nu is dat tourniquet, maar vroeger was dat echt met een kaartje. En dan... Ja, de liefste herinnering hou ik natuurlijk graag voor mezelf. Oké, op één na liefste. Je hebt hier je vrouw ten huwelijk gevraagd. U blijft gissen. Ja, wat leuk was hier met vriendjes 's avonds opgaan en dan gezellig daarboven op het dak gaan zitten. Dat zijn wel hele goede, mooie zomeravond en dan daar... Eigenlijk heel gevaarlijk, maar dat was wel heel erg speciaal. Ja, ik kan me voorstellen. Als we gewoon die kant op kijken, dat is mijn uitzicht. Ja. En dat is mooi. Je kijkt hier over het Limburgse land. Ja. Ja, En bij heel helder weer kunnen we ook de Brands Bierbrouwerij zien. Het Roda-stadion zie je, het klooster van Mamelis. Ja. Het mooie van deze toren is de vorm. Als je hem ziet, hij is een beetje getailleerd, houten bouwwerk en met zwart hout en witte balustrades. Ja. Nog steeds een mooie toren. Ik vind hem ook schitterend. Ja? Dit platform is 18 meter. 18 meter, ja. En zoals je ziet, hebben we dus alleen nog maar uitzicht aan de Nederlandse kant. Ja. Die kant kunnen we niets meer zien. Want de bomen zijn te hoog. Ja. Dit is nog helemaal in orde, het bovenste platform. Ja. Maar het platform beneden is niet meer begaanbaar. Dat moet echt vervangen worden. Eén poot, die poot, moet ook vervangen worden. En de balustrades van de onderste platform. En dat is nogal ingrijpend. En daar hebben we goed over nagedacht. En dat is eigenlijk geen optie. Heel die balustrade zit vol met namen en mededelingen en hartjes en
Van alles en nog wat. En daar kun je echt wel een kwartiertje mee omkrijgen om te kijken wat is hier allemaal opgeschreven door al die jaren. Ja, heb jij zelf ook ooit iets ingekerfd? Nee, dat heb ik niet gedaan. Serieus? Serieus. Brave jongen geweest? Ja, dat vond ik niet mijn ding. Om hier een eigen toren te gaan snijden. Oké. Verbaast me toch. Maar niet dus, nee, dat is niet in me opgekomen om hierin te gaan kijken. Ja. Ik heb het nog nooit gedaan, want ik vind het altijd not done. Dat waren onze items voor deze week. Fijn dat u weer keek en we zeggen graag tot een volgende keer. Dag!